Ja, goedenavond volgers, goedenavond Sranan, ook in het buitenland. Iedereen goedenavond. Ja, Sanep Saina Kondre, een jaar regering Santoki Bouterse. Oh, sorry, Brunswijk. Ah jongen, ik sta na Santoki Bouterse regera Kondre. Ja,
Volgers, 1 jaar regering Santoki Brunswijk. En de ma evalueer. Maar ik kom, if gadoji ma krakti en natuurje ma krakti, dan me kom donderdag. Dat wat ik over 1 jaar regering Santoki Brunswijk. Jongen, me wat ik boter, zo wat ik eerst naar boter, zo Santoki constante kooi mijn hersenen. Mensen, nogmaals, volgers, goedenavond. Mensen van Spanje, vooral. Ik heb een heel trouwe volger in Spanje. Wie zal laten aan mij volgen. Ook in Nederland en overal in de wereld. Laat me beginnen met kare breaking news. Maar isabi met kare fake news. Isabi en al de fake news dan met taki. Dan zo lees de fake news hij kon echt. Maar kom ik juwang. Ushi Kamer van Koophandel. Nou loma misrefi. Schrijf van toe briefie go naar regering over een energiekwestie. Maar kom ik juwang fake news. Ishi benzine op een 15. No man het ak next. Wagi erei. Ja toch? Dus u accepteren 15. Dan moet ik doen. A benzine. Ik wa 18,50. Fake news moet ik doen. Omdat IMF tegen de man. If u no chara. Olie wa 18,50. En u mag 50 cent zogenaamde subsidie. Uno kisa money. If uno over ABS money, wat a money zou lassie a 3 miljard. En voor wat pay me, a enigste van voor kan pay me to over ABS money. On top bosa metaki fake news. Wie Sranan? 1 jaar regering Santoki Brunswijk. Moet ik gewoon te zijn. Wat agesta kwe accepteer. Ja toch? Wat unegwa strati. Of une taki. Unegwa strati. Maar no man taki. We blijven accepteren. Want we hebben Red Suriname gestemd. En laten ze kijken wat ze kunnen redden. En over 48 maanden gaan we weer naar het stembureau. En dan gaan ze weer komen met beloftes. En dan gaan ze komen met pakketten. Aso tang. Aso dit toe. De augustus. Jonge payu ABS fire nanga watra. Dawa shi. Dawa bribi. Sa al die tijd. Met dat want to lees ik ba. Met schrijf ik dat regeren heb ik me. Regeren heb ik me. En af ik me aan piki wisranan. Dus de fake news is aan mij tegen onthouding. Want toen mij wist dat Jimmy. Daarom moest je me met kwam. Een vrolijke dansie. Maar kom ik tegen de sma. Mina sapsang. Of sapsana ajida. En mina sap ef bon furu uyere pe wan ajida e taki. En esmasa yere sa wan ajida e taki. Wan bon ajida. Wan tai ajida. Te ye naka ajida.
En tema chara ajida. Da ajida pikiu ya. Ano ala goro goro fuang libisma e karwinti. You must tranga fu karwinti kom. If you naba goro goro nanga craft charing, you no man karwinti. Te amama kondre potu wa bigisma fu lei a kondre dan yoshi ai usabi mishita ko sab chun so baya usabi mevrouw Henna no ja baya pote make de lazy sana ajida maar boom voor spana sab sana ajida te alasma ai poti bribi tapwan sma ai potwan bribi taki you must chara kondre na wan let fasi matawiti ay drayu ede o draye potigi wana krakti fu libisma na mofof libisma en sa you beloof dem libisma en is mij verheugd na de tapu dat you echa redding en you no sap charing lek leider asem winti dakti o nak you poti benes nesnal na wansi want you like leider want dry ja toch you want dry assalto gidep chipoti wang de chiwan san de sana manchare waka want na ba heights dat ikande de na opportunity regering sab saya do bitegik ba you know yang doksa nanga skapu de meka volk yang papira mi no wan do bepaalde uitspraken waar mijn vredesreis met de sansa met taki en dan sansa chami ei mek mi taki Undai isabi Maya kom giwa chi Swiss sana la baya wa arki wap ching 2 minutes. Hallo! Sap ya. De mai bigi saboteur bi ba? Paolina Krumana, alanga chef centrum. Ja? Kom uit de kast. Doe open die deur. Heb maar leen aan alles. En beken je kleur. Voel je me? Oh, Weggie. Ja? Oh, kom uit de kast. Doe open die deur. Heb
baya. Wama ko uit kas na president. Dus jere na. Usap tak malasi mami pakira mi pingo. No me ap hyenas. Ja? Maar herdershond, want toen herdershond economie. Dan wama ko uit de kas. Hij is van Kommerwijnen. Dan man tegi president. Tak no. Ina spanang mi era president. Mina milop manengre. Dus in ons para na vrouwfie. Ik raak niet aan hoor. Jere. Wel president. E van man tak ako uit de kas. Alle legi jere. Alle legi. Dus ik kan volgens mij president in gebruik uw inlichtingendienst, no? June taki. Dus een man ikara makong. Meneer van Kommerwijnen, tasjeman. Dan mijn karama tasjeman. Tasman. Hou het tas. Hij is eindelijk uit de kast gekomen, zegt hij. En hij zegt aan de president, nee, me op een tas, want ik ben niet erg. Milovatori. Maar je elege president. Want je na temreman. Je na bouwman. Je na mesreman. Dat je gaat tegen president. Dat je na uit de kastje komt. Want in een lop vrouw. Maar je temre. Je lobby temre. Als je voor de president voor de gek. Dat president heeft brief je eten. Hey, je wat breken. Vertel wat de president. Mi moest bij de president. Met temre you. Met temre you na mokro. 20 kilo. Hey, dat is zieke met. Yo. Sikisma laina contradiction. Nee. Wat trouwens aan mi merken. Yo. Kan je ushi Letitia Frisde. Moet je hem chip istide. No Letitia Frisde. Bij Sranan. Op een mooi sportwinkel. Epi sport jaso. Dat je brokasma. Regering go. We nog tak hem naar regering die jaren. Want ze zijn allemaal bijna 99,5% zo. Dus Letitia Frisde kies een mooi job nou naar Holland. Want frustreerd voor jou zo agwa Holland meer. Maar vertel me. Dan nou Letitia Frisde kies een job. Dat is ineens belangrijk geworden. En een sportverslaggevers. Dat is ineens Letitia Frisde. Die in de picture bakken. Ja, Surinamer. Tussen witte mensen. En kijk dat ze doet dat. Alle de sporters voor ons kies go to silver. Na alle de man. Ten maar door een bepaalde doel in het buitenland. Ja, de wet maar behandelt. De Amerika behandelt de man. Give them een goede job. Die sport. Maar nee, jij Sranan. Dat mij brokie. Nee, ze is zwart. Ze is Letitia Frisde. Ze van corona, no? Corona. Ja, nee. Nou, een dame. Wat gaat ze kunnen doen voor Surinaamse supporters? Dat is Sam Sranan Chin zei wakaja. Hij lukt op. Dan, oh, het is die mevrouw Letitia Frisde. Kan ook al leren wat ze in plaats dat ons Sranan man, ons Sranan regeerders, ons sportverslaggevers, de sporters, ons koesterders maar die zie. Uno ma koester ons Sranan man. Na so lop broko Sranan man. Mi mus bet takasans wel ben luku det ho. Isap mina me luku alamala. Ik kijk ze allemaal. Allemaal hypocrieten. Ze zijn in de politiek, ze zijn in de sport, ze zijn in de journalistiek. Overal zijn ze. Overal zijn ze. En voor de begin, rap respecti junu egi strana man ang strana uma. En voor de man, begeister ons trefelijk strana man uma. Maar dat zou wat eigenlijk. Huh?
Utemi so wani. Wat kade? Ja, soms, ik snap het niet met je, wij onze Surinamers zeggen. Ulop broku strefi. Ulop nyauw strefi. Ook in de politieke partijen. Met tegen denk. Vooral me bedankt toe. Bedankt. No era. Moet je eerlijk. U kan de mi mati. U kan de mi brada. Maar dit is na ideologie. You no look voor in een partij. Niet eens in een beweging me no want you. Me bedankt den direct. Me zorgen direct. Toch? Me ano de man zou kon accepteren. Maar dan somo harjo. Ik ben toch geen somo harjo. Arki want torja. Dat is wat maar zie. Gegroeid in Penda en ben ik samen met Sapoen in PL. En zo heb ik de voorzitter heel goed gekend. Hij is een man met een gouden haar. Ik zeg altijd, hij vergeeft. Als mens moet u altijd leren vergeven. Dat was het. Dank u. Uw missie is om Sapoen weer naar huis te brengen? Ja, om de Javaanse bevolking groter te maken. Gegroeid. Om de Javaanse bevolking groter te maken. Weer etnisch. Weer etnisch. Dus ze gaat Sapoen naar huis brengen. Want Somohajo heeft een gouden haar. Ati bijito. Go to. Dus madisi. Hypocrite. Dus ik broko percaya. Ik broko penda. Dat inisio gwa somo wat somo. Dan mag die baka. Ja toch? Er is honing. En dan er honing. Wat ama op wang of 2 ministerie no. Min op toka trouwang. Maar goed. Dus omdat Somohajo. Komt dat keer. Paul Somohajo. Op een deel van Oni. De uwango yama Oni dape. Godoro. Want u bent voorop badape. HVB. Jullie zijn gaan stelen. Jullie hebben. Dus ook u epa regering. Broka regering. U nyam u fufuru. U nanga muntari. Nanga chitan. Ja toch? Ko arki chitan. U arki chitan. U arki chitan toe. Je had een misstap gemaakt. Je zag een schijnwelvaart ergens. En fout is menselijk. En omdat PL een partij is die nooit slaapt, heb ik mijn huis teruggevonden. En ik heb terecht aan de voorzitter gevraagd, van voorzitter, ik heb een fout gemaakt. Ben ik welkom? Kan ik mijn bijdrage leveren vanuit mijn positie? Want zoals je hier ziet, heb je de formele groep die echt achter me zit. Maar ik werk ook met een informele groep die niet zichtbaar wil zijn. Mensen, de man saramaka. Dus chitan, echuleki, skapu, doksi, kwakwa, we wakabaka magef. Niet informeel, hij formeel, eigen belang, familiebelang, goluku chitan, heel familie. Teleka baby zijn ook geboren aan mijn pota, binnenlandse zaken. Motego Ruwi Sranan, Motego volgers, de madisi, nooit meer. Je kon tegen me, je hebt je huis gevonden. Zo'n chocolade mars, je kon verteren libisma. En de san is mosoru altijd. Usa wrak, wa antaro wrak tap tapu. Dan mag potak mi mag dede. Maar de soort wetifisi disi, blakkafisi disi, de walvis, de vernietigers. Ja toch? De soort, zeg je nou, lage man, laag. Lagi buete, gotro. De mas na gotro man. En no zomaar gotro de kring gotro. De morsu gotro. Huh? De mas na yeye, goed zo kolom. Wat heb je tjus her? De mas na yeye. Chitan sapun, muntari. De ma uno wan shideng. Sang, percaya na kader, percaya na trasma. Wel, jere no Somohajo. De da wisranan akbar. Is op ame NPS'ers en ondersteun wisranan? Is op ame NDP'ers da wisranan?
Isa pa me fea peers da Sranan. Uno sabi Uwan siya leida leis Milaru wakis leida leis. Ude kaso washi de leida leis. Je actie schrijft af. Snap je? Je wordt nog niet, brada. No wordt keren. Je actie schrijft af. Taki. If goso doro nanga de mandisi. Usa cha change kong in Sranan? Usa cha change kong in u denki? Uno wiki ete? Sang, dus de makan een pakket baka. Dat we stem de mandisi? Dat une praxe roep chim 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 zou komen? Was mijn serwan zijn je ko ma koisa? Ja, ze zijn zakkenvullers. Ko ma koisa no. De mas isap sa de kar bofru kupari. Ooit was machi bofru kupari. De mas na bofru kupari. Dan pauze me hadden een telefoon koop. We zijn naar huis gekomen. Ik ga met Sapon praten om de Javana. Wat? Je ziet alle Javana als domme Javana? Je hebt geen intelligente Javana? Is nog geen politiek partij, Roos Jojo. Het is een beweging, we zijn bezig. Maar ik voel ondersteun me van mijn partij. Ondersteun me. Ja, mijn partij, ja. We gaan eerst leden moeten maken en we gaan kijken. Mina, wat vet die? Isabi toch? If we denken dat zo waka baka, zo mohajo wat echa ala de zakkenvullers naar de kupari. Dat is maar sa roko, sa op een boen denken, zo wat jara partij voor zo mohajo, nekis wakas. De man sa boen denken, sa wat tak in abab, neven boen kans. De man sa denken, voor boena VAP, de neven kans. De man MPS, sa op boen denken, zo wat jara waka, neven kans. Omdat de kupari dape, de man longo dape, voor nya money. Ano kang? Ano luk? Ano luk? Lek van mijn arki, waf de taki, na panka en leg uit. Panka, NDP, jere no. Usabi, te weet ik over NDP, om de voorzichtig te weten, want mina baby NDP, mi sap NDP baby. Dat sabi. Uno sap NDP moromi. Daarom. Kom je tegen deze Delano Bouterse. Na uw rouwtij. Toch? Take barou. Na alle spekkie. Meneer Bouterse. Meneer deze Delano Bouterse. Bedankt. Bedankt netjes. Maar even bedankt. Dan moet actie. Voor actie. Zullen wij dan bos. Voor gwe. En dan Alibers moest gwe. Rabben Pameser moest gwe. Yanni Simons gwe. Ichan Boerafeen gwe. Wakupari lek dilap sajo. Sawanya alasei. Wasokanam. Agya aragenedis 100 ton asfalt. Agwe. Boutersa. Mi be bar you for dilap sajo. You sabi. En you sabi. Kom not take. Want dilap sajo sabi. Na osofe brada sami teigama. A sabi. Fosa verkise. Edwin Heuvel. Yung gwe. Faisal Abdur Gafur. Yung gwe. Awan Granos. Yung gwe. Ramon Abrahams. Gwe. Ricardo Panca, in bedank. Anders nooit. Jullie door de aantal zeiten zijn door nooit. Maar pigi teigo no. Omus gwe. Jullie maken NDP's leven zuur. Uno sabi. Me kanga wa loning ete. Mane neem sam karik batok. Yara no, mane Bouterse. Chade gwe.
Anders NDP nooit de kontu. Per alle de hele, jere no panka. Mi ook, kompota datum ji. 16 juli, mi pot you neng tapaleis. Mo bespreek you. Isabi toch? Mo bespreek you. You panka, Ricardo. Ja, ik ben van de revolutie. Hey, mo podja hè? Isabi toch? Mo podja. Usap taki, te de wang familie. Ja toch? Te jouw familie toch? Toch NDP familie toch? Da yabi dagwe, yabi krarasnechi, yabi labaria, yabi fare kara trasneki, awansay opo, isa sweepino, ja? Dat de lei, toch? Ugwe, want wisrana no wanutu, ugo rust. Jullie hebben NDP kapot gemaakt met taking. Doko tegen me wansani. Gwe asari. De jong NDP'ers sa eerlijk met de kona beween. Huh? Want we kiezen wan voor wan. Want ze mogen nooit aan de top komen. Uwan tanyang, uwan tafuru. U broka kondrek ba. Unyama kondrek ba. Anosari. Anosari. Jere no. Mokarde ne baka. Shulway de Bos, Errol Alibers, Rabel Parmeser, Yanni Simons, et Ichan Boereveen. Die lap sa jumi no an ka stress want a man dat aan een NDP'er. A man kan toch ook vreed naar NDP. Hij is komen eten. Edwin Heuvel, winter toe. Winter in Gwe. Faisal Abdul Gafour, Granos. Nanga Ricardo Panka. Betere uno contact televisiera. Want me voor bewijsjes no sabi tori. Want emi be de journalist. Dan tak a de journalist ja. U swak. Jullie zijn zwak. Jullie zijn allemaal op een betaallijst. Want aantal of dingen komt dat zo. Kan hem voor bewijzen zijn vrede actie. Want aan tv naar land toe. Want zo rancuneus zijn jullie. Zo rancuneus. Mensen, volgers. Je weet, ik heb een aantal keren gesproken over academisch ziekenhuis. Ik maak NDP niet kapot. U kent me niet van de NDP, meneer of Uma Soso Blessing. Je moet niet domme dingen zeggen met je mond. Want moet picheren. En ik maak VAP ook niet kapot. Zijn een paar. Zijn diezelfde helikopters zijn bij VAP. Voor mij, ik ben niet een trouwe volger van me. Dus dat tak dondo sani. Want mijn nyala man. Deze mannen moeten weg. Net als een aantal bij de VAP. Ik kom bij de VAP. Volg me 16 juli. Hoor meneer? Volg me 16 juli. Maar goed. Volgers, Sranan. Usabi tak mi betak over AZP. En AZP hard. Meneer Voogd ko uit. En zeide Mikarwa Tulesi. Mitaking uno play politiek na smaakgezondheid. Want de uno lek minister na een bepaalde directeur, na een bepaalde man voor de partij sa op een goud karta dat we vrij en mo leggen uit er volgers a feti say feti AZP Fatra ziekenhuis ding Sint Vincent ziekenhuis no RK ziekenhuis moro makkelijk RK ziekenhuis academisch ziekenhuis op Alasani voor opereer. En de man leti wa antas my gwe
Men is niet bezig met het Surinaams volk. Men is precies bezig met eigen belang. Dressie, eigen belang. Gezondheidszorg, eigen belang. Dan moet ik ook voice dadelijk. Moet ik ook voice. Want net me kies a voice. Niet dat me breed vallen dat me kies a voice. En ik put dat aan ning voor asma. Ja. Dat de man play naar een gezondheid van volk. Dat is mijn wraak te mekaar, nee, joh. Mekaar dat we wraak, no? Jullie moeten niet politiek naïef zijn en achter mensen staan. Je moet achter ideologie. Baka ideologie im knapu. Je noemt knap baka nan kusing. Im knap tasa nan kusing odo. Uno sukumanga trobi. Wat voor een sapsma voor NDP. Hoe de rustig. VAP of kies me beurt. Teki Eindelijk. Wacht. Hoe de rustig. Ja. Ik heb een aantal keren met tak over AZP. Tak I go slecht. Nobody is picking it up. Want volgens mij denken ze dat ik fake news. Me doe fake news. Ja. Zo is dat mijn change en mijn kies desrefi. Vooral de chaprahas. Ja. Dat te met taki. Want to my share. Want mij to pick up. No. Na 20 jaar. Dat het dat trekken op. En altijd mekaar volg. Want eerst enigste chirurg zei kot atina nga long. Mekaar altijd mekaar man man with the golden hands. Wat a man safe aan Libi. Maar de van man obede. Dat dode talbo morgen he. Dat sabi. En voor mensen die het niet weten. Sabi. Dat zal eens maar hoge bloed en kring. Usha ernstig san. Sapsanu. Me hoor me ati ala date me go. Of tenminste me go ki controle. Dat des man het me samen hebben. Edes spam vali dat me go sribi. Het is niet makkelijk bij de AZP. En we unomgi ala san het tra regering als schuld. If de man doet beleid of de man maakt beleid en van de man doing. Want daarom stem rest Suriname. En daarom boevers maar bij abribi tak diaspora kapitaal bekomen, change bekomen, we zouden dit krijgen, we zouden dat krijgen. Want tangano, de 3 ministers sagwe, ja toch? De 3 ministers sagwe, de man ogi, sa de man go doa Holland. De man chagya volk, de no takanga volk. En we tegen wat kondre, if de afzet op een mofo de man kies alasan voor Holland voor een toeziekenhuis. De ati dat de man abi. Maar isa denk dat volk agotan begi altijd. Dat trama is dong, en we make biggie money over, voor make biggie money tap libisma. Hè? Minister Ramadan? Minister Ramadan? Minister Ramadan, ik ken je nummer, hè? Ay, Arki. Rishanu, kaise ba? Arki volgens. Asari ka ba yara? Asanfu Ramadin, Asari ka ba? Die man is een misleider man. Hij is te jong. Nooit eerder heeft die man in management gezeten. Alle respect voor de president en de vicepresident. Maar Amar Ramadin is een verkeerde keus. Ik ben gedwongen om Ramadin nu uit te kleden hoor. De WhatsApp berichten van hem voor verkiezingen naar mij, waarbij hij mij zegt dat hij met me zwaar gaat afrekenen, waarbij hij me zegt
dat het met tijd nadert om vaarwel te zeggen. En direct na zijn aantreden als minister stuurt hij persschrijven opdracht aan SRTF om mij op non-actief te zetten. Dit alles persoonlijke rancune en gaat openbaren voor hem. Dat je weet, ik vertel geen verhaaltjes uit mijn duim gezogen, hè? Zoals hij dat doet, suggestief. Hij heeft alles aangedaan om mij los te rukken van mijn vaste inkomsten, hè? En met zijn machtsmisbruik is het hem ook gelukt. Dan nu, ama is zoekumi vrouw. Mevrouw is hoogzwanger. Hij geeft zonder in conclave te treden met haar plots opdracht aan SZF om het contract met mevrouw te verbreken. Hij jersey taka vrouw mee en draai op Bartin zo. Dit is weer duidelijk dat die man bezig is met machtsmisbruik en persoonlijke rancune tegen mij en nu ook tegen mijn vrouw. Je weet, we hebben een poli aan Esperanceweg en we zijn altijd bereikbaar, beschikbaar, eenmaal 24 uur voor mensen. 3 uur in de ochtend komen mensen zelfs bij mij, ongeacht kleur, ras en politieke denken. Eind juni Ramadin tak nangami en mijn vrouw tak ministerie. Hij kiest voor pad van dialoog en geen confrontatie. Dat waren die woorden van die man bij. Kwestie van mevrouw zou hij in korte tijd oplossen. Ten aanzien van regionaal ziekenhuis Wanica, Amat Tegimi, we gaan schikken. 2 juli zouden we notulen ontvangen van zijn gesprek met ons. Hij zou me uitnodigen wederom. Zo misleiding. Ik ben het wachten al zat voor een vervolggesprek. 3 maal heeft hij afspraken verschoven. Dit alleen om voor te bereiden met een spoedkort geding tegen mij. Hè? Daarom zeg ik, hij is een misleider. Ik zeg net als AZP-bon. Ik heb geen vertrouwen in deze man. Het gedrag van het ziekenhuis valt niet uit de lucht, hè, Pet? Ramadin wil een rechterlijke vonnis welke bij voorraad uitvoerbaar is, niet respecteren. Wat voor een minister is deze man dan? Plots wil hij laten beweren dat ik mijn arbeidsovereenkomst heb vervalst. Een arbeidsovereenkomst die rechtsgeldig is verklaard bij vonnis. Amanoa paimi money, dat na hersan. Dit geeft al nogmaals aan dat die man persoonlijk tegen mij bezig is. Hij heeft alles op alles inzet om mij financieel lam te leggen. Is na Jarusuyere. Het was aan die pet, Rishano. Jullie weten het zelf ook. Deze man boycott ook een aantal andere artsen die niet op zijn pijpen willen dansen. Eén heeft al een rechtszaak tegen hem, hè? En eist schadevergoeding. Dan nou ama en bel tak na ama tak jullie nou trek die rechtszaak van je in. Na Silos van Dijk en draai rechtszaak gideman toch? Uiteindelijk gaat de staat deze dokter moeten betalen, hè? Ook AZP-artsen hebben recent geklaagd van zijn misleidende praatjes in de media. Na Aseman die toch zal jak de Cubaanse zorgpersoneel weg, die onder andere in het binnenland tijdens deze COVID-pandemie het zorg opving. Er zijn zoveel problemen rond de niet-COVID-zorg hoor, dat onder andere hartchirurgie nu ook dreigt te sluiten. Uit jerstak na zo COVID amadis eisiere. Anofuan sani faspoitiere, maar na zo aspoiti bren amandisi met actie misreviere gewoon. Mina Veldman, ik zie hoe mensen sterven of doodziek zijn en niet aan een BZV-kaart kunnen komen of niet eens niet aan medicijnen kunnen komen. En er speelt meer op te sommen. Als de president deze man niet tot halt gaat roepen, Pet, Rishano, dan gaat hij ook behoorlijk imago-schade lijden hoor. Als gevolg van Ramadinse arrogantie en machtsmisbruik. Jullie hebben het gehoord, volgers. Ik heb net het bericht gehad dat het, ik heb die meneer niet gebeld hoor, dokter Umrao is. En ik hoop niet dat dokter Umrao boos op me gaat worden.
Unomurat na tapu. Dr. Umrau. Sakara vrouw nee, maar ik kies een vrouw nee. Maar Dr. Umrau. Ik schreef een briefje. Gwa president. Want nu is er een voice. Gipet na Richano. Maar mek een briefje. Senegi president. Want adam mi betaki. En wat is dat? Wat tu lees mi taki. De WHO liever. Oh. Praat ik geef informatie aan de WHO, no? Goed. Ik kom zo op tegen. Maar goed. Dr. Umrau, if je arkimi of de man zijn Sanjis G. Ik kan bel me. Dan schrijf wat president. Sa minister edu. Want me kies wat los van minister. Toevallig me kies wat voice. Maar je hebt te menegof tak taki. Maar me kies een voice en you taki. En moet je zeggen moet takken en moet draaien. Al die artsen die problemen hebben met Ramadan. Pokino. Ja. Dat je Ramadan ik kan chami qua rechter. Dat je leesman aan aankusi. Dan ga ik je leren hoe het hoort in een maatschappij. Hera Ramadan, want je bent ook een hypocriet. Toch? Want je potti president een jaar op je pagina, want dan slijm je slijm president. Want zo zijn jullie, billenlikkers. Jullie slijmen de president. En de president, je potti soms voor hem hoor. Hij kan ook niet alles weten. Of hij weet het, hij negeert het. Of hij doet alsof. Of hij maar lobby zo. Ano kang. Me breita kwa masena voice di mira maden. Want you sabi sa you do jaso na latur. You sabi sa you do na ome libisma. Ja, ik las even u wat hoor. Dat is een leemia. Je sap om eens maar je pijnig. Je sabi om eens maar. Hoe is de dokter van Livorno, no? Oké. Ik ga dadelijk contact met hem maken. Wie, mensen, als jullie het nummer van dokter Umrau hebben, kun je alsjeblieft voor mij appen? Alsjeblieft. Ja? Dus, dokter Amade, weet je hoeveel klachten over jou zijn? Dat je macht misbruikt. Dat je langs je schoen, zoals je vergeet dat Sophie. Je wakker zei, heel Sophie. Zoals je her je, toch? Je lieve gwe. Mina sappen voor je pijn van jong. Want ik heb je nooit gezien. Nooit mina zie je. Wat pressie voor VAP. Lek van minister voor Buitenlandse Zaken. Minister voor Financiën. Nooit meer schieding. Want VAP, nabi kader no. Wel jere no. De sem pingo sa de na VAP. De sem de na Sranan jere. En ze doen het goed hoor. En de man dat we met beleid no de gi chance aan toki. Brief me mensen. De man dat Sranan, umak sabi. Een aantal van ze. En de map sa test. De map sa her, isabi toch? Een test sa me doet toch met poto lock knop. Usabe? Je tak ja of nee. Ben je eerlijke Surinamer? Ben je Surinamer? Ja. Ben je geen races? Nee. De viel leda, zare job, chup. Je lee. De sa test. Jere? Dus jere nou. Wat teko na Sranan. Vooral als je wil een bepaalde functie met testje, hoe mag sabi? En dat sabi toe. Dus volgers Sranan. Ramadan
Wat die change nummer? Akai basing i change nummer. Wala mana change nummer, era? Usa change baka 2025 baka. Ja. Erma Bijlood. Ik screen ze echt. En niet zomaar mondeling. Apparaat. Je lee of je niet lee. Geloof me. Want dit is ook live dan gaan wabden. Was je van mijn screen ding. Wakti. Wakti. Wie is er nou? Ano zomaar. Jij de wan Sranamang. If je niet vier Sranamang, je ne kawi Sranang. Wij willen echte Surinamers hebben in onze beweging. Dus volgens Iere, if na mibo taki, dere na kusing ay taki. Het gaat niet goed. Hè, VAP? En dan man zei poti dat mes bespreek of dat teja afwas manen. Huh? Ik heb het tegen iedereen. Ik weet niet als u me vastvolgt. Maar je mag bij mij VAP zijn. Je mag Partijaloer zijn. Je mag ABAP zijn. If je furu. En je heeft vervoer apotisma. Wel, dan moet takangayeren. Dan heb je een probleem. Mensen, ik moet jullie ook dit doorgeven. Ik snap niet bij Karwa manen toch? Dors. Bij Karwa manen dors. En meneer Dors bel me. Ik zeg maar tegen alasani. En me tegen toe. En man zegt ja. Je hebt mijn nummer. Of je snapt me boom. Je kan bel me. Ik zeg dat ik moest bel you. Ja maar zo in een go om na wat man zei sabi. Wel, ik tegen meneer Dors. Je mag de mi familie, je mag de mi brada, je mag de na kusing. Je mag ne ramsudit, je mag ne kanai. If you not chariu strefi, lek wan Sranamang, lek in a frantwoord toe, en je wou broko abop, want dat zijn jullie bezig te doen, net als Sapoen, net als Mustaya en in een dame daar. Die helikopters, ze denken dat partijen zijn om te eten en te vreten. Maar zo zijn jullie ook. Dan, mina mag takjeren mensen. Ik mag niet praten. Maar moet tegen Dors. Moet zijn een brief igwa. Minister ROGB. En de vice-president Brunswijk. Voor 3 man zijn met misbruik voor ABOP. Want jou een zekere manier na die kieren no. Ik put dat papier aan mijn Jezus. Ai mijn mama. Maar in geval, tema met een brief zijn die vice-president na CC. Minister voor ROGB, wat minister minister het is. Dat mij wacht niet. Dat mag sabi Dors na kieren no. Yo, pa papier aan dit. Maar in geval. Alle de drining zijn met rommel. Dat vice-president ook kies een brief heeft me. Tak unomgwa ROGB moro, want we G ABOP. Sheng. Yere? Wat unu kona ABOP baka of ukone kwa helikopter baka. Toch? Dat de bumbu ABOP neng uango pori. En je weet, ik ken ook veel ABOP'ers. Ja toch? Niet sap ding. Want trasa sa minom vergiti. Vice-president Michi poti watra na isa dape mo go misking go brong. Ja toch? Dami wa bedank you via Jaso, Ronnie Brunswijk
En misschien tak inogo kot lenti dape. En dat belangrijk. Je moet charge strefi. En je charge strefi, change je denki. Tak inom kop, met de chiman tak na doro say tak i pot faya dape, i pot watra dape. Toch? Da mo dia grani dat tu, imak sabi. Lek fami gia grani, namens Sranan, wetayi tanyi, say dugi desma dape. Ja? Isop olanga desma e suku watra, aneluk, de suku faya, aneluk. Masami wan tegi tu, masra VP Ronnie Brunswijk. You must look bupe yan nga dringi. Wat sabi? You na helpi papa? Mi betakeng ba? President dit, vice-president dit, en dan Japan, watra ook tuwang, koning Albert, ja toch? Maar you na helpi papa, want je wa ep alles ma, maar zorg dat je hoge bloed nog krijgt constant. Ja, want je go suku piki wiri go dringi na nga tablet, maar telanga las, ano ep you. Dus begin lukbu na nga yan nga dringi, Ronnie Brunswijk. Want mi no man meet you. Want agesta ki, ubawa bigi muur, de man fi bawa bigi muur, Jimmy tak mi no mak, ko tegi de leti, want isa tak me tegi u leti. Dus via mi Facebook na nga mi YouTube, me jiabos kopu disi, en de man say luku jiyu, mi hoop tak de jiabos kopu. Want te me go, isabito mi na heights megi, minegi hais fufuru dat you sap to. Maar lip de furma si sa de lo se de dat I must make money. Yo las ala. Wat asam grandmama disi o tek ala of you. If for your paye, you sref must sabi. What you sabi, what to man you sabi, tak mino a spirit man. And you sabi. And you sap me langa. You no sap me today. En you sap tak te wan san fout motegi. Want in het chare waka ook toe. Voor lo abo perswani. Mi hoop Ronnie Brunswijk. Arki wa aantal man view. Dat je shi van je parte egro. Maar met de des masai kon no de. Voor kon nakwa slag. Want de sap tak you no a man ati a boom. Dat je lip de boom af you like aboppers. Tranga aboppers. De podeta pa laste rij. Go on boona nga des mafio. If you arki a bos kopu disi. Mi hoop dat ki teken. Want mi sabi. Tak wa lo mafi de. Goeie volgers sa de na wisra no de. En met tegi de tak umus takif chachenchi. Want er zijn heel veel aboppers die zeer ontevreden zijn. Voorzitter, VP Brunswijk. Mi wan giabos kopu disi. Inop denki alasma seyeshi. Na libisma. Lek van mi tegi de man. Want wat toen mij wraak. Te me karning. In NDP'ers. Ik heb niets met NDP'ers. Dankzij de aantal NDP'ers. Dat zo NDP is geworden. Maar met ko arki wan trasani. Dat kan de wat begrijp. Poter, waar was het weer? Ja. Maar met ko arki. Arki, jaren terug. Vragen. Voorzitter Lashman, gaarne u wens toe te spreken. En voorzitter. En mijn actie arki aandachtig zal Lashman betaki. Arki aandachtig. En de VAP'ers ook arki aandachtig. Een natuurlijk mens zijnde ben ik aan het eind bijna van mijn leven. Dat moeten wij begrijpen als mens. En ik heb in de laatste tijden veel gelezen in de kranten
in televisie en overal. Zodat iedereen weet wat mijn streven is. En de streven zal blijven de cultuur die ik achter zal laten, is dat we nooit moeten teruggaan wat wij reeds verlaten hebben. Waar we verlaten hebben dat wij hier in dit land niet met elkaar in onvrede moeten leven. Want daar betekent dat we alle energie die je van onze lieve Heer hebt gehad, die bent u bezig dat te verzwanselen. En in plaats van de goede eigenschap die u heeft, die weet u niet op de juiste wijze te gebruiken. Ik wil niet thans over te gaan om te vertellen wat ik allemaal in mijn leven heb gedaan. Ik ben alleen hier om u dankbaar te zijn, om in deze grote getalen hier aanwezig te zijn, waaruit ik moet constateren dat ik zeer zeker iets moet hebben bijgedragen in mijn leven. En dat ik mijn energie wat ik heb gehad, dat ik niet heb verwanseld. Wij leven in een land waarin we alleen in vrede kunnen leven, wanneer we elkaar als broeders en zusters zouden willen erkennen en als zodanig moeten leven. Als ik mijn ogen zal sluiten, dan zal ik in de overtuiging heen gaan dat ik mijn taak heb volbracht waarvoor ik geboren was en in mijn leven. Ik heb verschillende slagen gehad. Ik heb verschillende slagen gehad. Ik heb het overwonnen door verdraagzaamheid, door te buigen mij hebben, te buigen als de riet. Wanneer de storm over mij kwam, ging ik liggen en wacht dat de storm verdwenen was om weer op te staan en weer opnieuw te beginnen. We hebben het weer gedaan. Ik kan u alleen zeggen dat ik u allen en de grote getalen waarin u gekomen bent met de hoogste mensen van het land hier, de president en al onze vrienden, kan ik alleen zeggen dat ik u wel dankbaar ben. Dat ik wat wij gelezen hebben de laatste tijd alleen in de pers, hoef ik niet meer te herhalen. U weet waarvoor wij gestreden hebben. En we zijn vandaag op een punt gekomen dat wij onze lieve Heer moeten smeken. Dat wie ook van ons zou mogen heen gaan. Dat allen die achtergebleven zijn, onze sterren die we gevat hebben, dat we geproduceerd hebben, dat dat niet vernietigd gaat. En als dat in leven gehouden zal worden, dan zal ik daar dankbaar zijn. Dames en heren, president, u weet dat u veel slagen gaat, inderdaad. Soms hebt u mij niet begrepen, soms heb ik u niet begrepen. Maar ik zeg het u, dat we nu elkaar wel begrepen waar we naartoe gaan. Laten wij heel hoop zijn en laten wij verwachten dat ook naar mij heen gaan, u ook in mijn partij de terug zult vinden in datgene wat u in mij gevonden hebt, die het waar gemaakt heeft dat u met mij vandaag, met mijn partij, zo vriendelijk met elkaar samenwerkt. Laten wij erachter toe houden in de verwachting dat in Suriname wij niet zullen mogen leven als straks seizoenaal gebeurd is in Amerika en andere landen waar men om de kleur en om de godsdienst elkaar vermoorden en bevochten en bestrijden. Als dat wachtwoord behoort te blijven, dan hebben wij in ons leven door zeker veel gedaan. U mag van mij geloven, ik ben aan het eind. Ik zie het eind aan komen. Ik ben een natuurmens. Ik kan niet tegen de natuur gaan. Maar ik wil u allen die hier aanwezig zijn, en mijn vrienden en mijn vijanden, die allemaal misschien ook hier zouden zijn en niet zijn, en hem zou de boodschap willen geven. Laten wij de wereld tonen, een klein land Suriname met de kleinste bevolking, met elkaar kunnen samenleven en niet elkaar te slachten en te vermoorden. Dames en heren, ik wil hiermee mijn toespraak sluiten door u allen dank te zeggen. U kunt niet denken hoe
hoe gevoelig ik ben op het ogenblik. Dat u zoveel gevolg hebt gegeven om met uw aanwezigheid hier mij te eren. Ik ben u dankbaar. Volgers, zij de medraya, a voice DC. Ik denk dat de president van Suriname moest go zoeken voice DC. Van Biji Papa DC, Lachman. Want wat er nu gebeurt, is een kwestie van tijd. Is een kwestie van moment. Dat we met Hasseraad gaan leven. Want Santoki, je ne communiceert naar een volk. Je ne tek een voorbeeld. Heren, amana wan spiritueel man. En a boskopu sama libigi u ala mala. Takwa aantal VAP'ers. Uno begrijpt a boskopu volachman. Uno shisa ma lip na baka. Meneer Santoki. Tek wan voorbeeld na Lachman. Want san e bro, de san e breni you. San e breni you. Kom je tegen dat? San e breni you. Me vind het jammer dat ik mijn hoop opzij. Echt. Mijn hoop opzij. Maar je mag wel weten. Tak na fake news. A rassenstrijd. No me cacoera. Santoki. Volgens mij tide. Ik kan gos do arki sami drai baka go suken. Go suku de oru sanifu Lachman. De chenchi want a boto pe you de. Nanga alade snake in ining. Want i chala baria. You chadagwe nanga boma in you boto. Sa you no sabi? Megia baskopo disi. If you want, the mafi say arki. Wa misapte ye pot maf arki. Make the man te ya baskopo disi. Mensen, moet draaien soft muziek hè. Ik ga soft muziek draaien. Ja. Look even leuk naar DC. Moet draaien soft. Ja hè. Die meneer Agaiber Singh, minister van Financiën. Dat kan hij begrijpen. Wat soft pokoe. Minister Agaiber Singh. Harga poco, waso poco me trae. Minister Agaiber Singh, me trae que aí fora. Puta wani kirmi. Puta puta wani kirmi. Dan me trae een soft poco giyo. Je begrijpt zo met tak minister Agaiber Singh. Want je schrijft change nummer me denk ik. Wala mala change nummer. Me trae een soft. Ja? Ja tak meneer soft. Me trae een soft poco giera. One soft poco. Maar beste volgens wie Sranan.
Isabi, poku switi, sorry si, de alles emotaki, isabi toch, maar men draai soft poku, dus, kan je me gwa, voor ik een rechter, no, dat mi draai een poku toch, een soft lied. Ik heb een soft lied gedraaid. Ja, oh, maar misschien was dan voor BVL, dat ben ik op mijn lijst toe. BVL, je hoort vergaderen, no? Van mevrouw nee, ze is ook DNA-lid. Mevrouw, kunnen me helpen, volgers? Van mevrouw nee. Maar in ieder geval, is dat mijn netwerk à la zetel. En je praat ook met onderwijzeres. Mensen, is dat om een onderwijzeres en verdient? Nou, een basisschool? Zeg je dat de basisscore, tot vanaf eerste tot zesde klas. 2.500. 3 Mangre, ja, klopt. Mevrouw Mangre. Mevrouw Mangre, ja, klopt, mevrouw Mangre. Michel Potwan Santiretak, 60 gaat de BVL vergaderen. Maar bij mij kwam eerst aan jas ook bij. Onderwijs gaat niet goed. Anego. Dus mijn hoop, mevrouw Mangre, dat de onderwijzers, dus maar zeg je les, Augustak. Is dat zeiden? En mijn luku de salaris voor desma. Dan mogen jullie zeggen ze werken tot 2-3 uur, maar no wasma. En zij verdient 2000-3000 golu. Op een manting, am lei benzine, 15 golu in een waggie, voor rij 10 kilometer, alla day, voor giles. Anoluk. Anoluk. Dus mevrouw Mangre, volgens mij, you make one more biggie fout in your Libby. Eigenlijk, mevrouw Mangre, je bent chare waka na allerlei spekkie na onderwijs. En de mag zie je, de mag gebruik je en de mag misbruik je. Ja toch mevrouw Mangre? Want you, dankjewel volgers, dankjewel. Dus mevrouw Mangre, mi wa jiwa advies. Isabi, lek fa trawan NDP isabi bedank. Akimboto no. You schrijf een briefie. Gona via meneer voorzitter DNA, meneer B, tak I bedankelijk DNA lid. Dat je komt morgen bigi. Want hij na spang, dat mag mekika Sranan, dat mag sorry, dat een systeem pe ook to das mafiude, sa red Suriname, zij adviseerde no, de mij me qua her onderwijsbeleid, no na Sranan. Dat kan de ook kapotilek minister, no? Maar in elk geval, mevrouw Mangre, het zou je goed doen voor me qua briefje en ik denk je boom. In opina. Voor bedankelijk DNA-kandidaat. Want moet tegen. Wat aantal man om me qua tomaten puree. Mijerak wat op een veld toch. Wat je wordt nu gebruikt en misbruikt. Wat je nou bij de visie, wat trouwens bij de Alongwa NPS, is niets van geworden. Want u denkt dat via politiek partij u score, mag geen moerwa, zoals chocolade Mars. Ja toch? Zoals plouri na ngabara. Ja? Dus mi beschrijf van heer Sanja. Maar mi breedte en mo luku sayo tegen desma. Maar ma bigi tegen you.
If you are arki wisranang, make one briefie bedankt. Want je gaat je werk niet goed kunnen doen. De man zou kari kon een fractie. De man tegen dat, ja, je bent van de VAP, je bent niet meer van de FOS, of van dit bewegen, je bent VAP, en je weet, je lijkt op ons. Je moest horen gaan doen. Dat dape je fadong. Dape je klari. Want do broki leki, chips. Je know sab dati, je know si van de broko, en hoog had lek chips. Amangwa NDP, de broccoli chips. En dan ook saba chips, banana chips. Dus mevrouw Mangre, mi breed valk, tak mi shidi, mi de soort nieuws. Dan wat de pakira, nee, me le, wat de pingo bel mi. Tak, hey! Lubera, no tak desanera, want mevrouw gaat, mevrouw Mangre, of die mevrouw gaat, weet je, ze heeft een vergadering. Maar ik kan enige, ga jij bepalen wie men is? Nee man, wie is er aan gaat bepalen toch? Maar bepalen. Hey, een bestuur, een beweging bestuur zat er. Ik zie de man, met de man vertellen. Hoe bepaal. Er moet, laat me direct zeggen hoor, meneer. Mol. Dan geef ik antwoord aan alle Sranan mensen. Sranan gaat een aantal kandidaten voor de verkiezing zeggen, zij of hij, zij, of hij, gaat minister van Onderwijs worden. Ulobe, dan we potkan 2-3 kandidaat. De Sranan stemmers voor zo'n stem, dat sabi. Voor mij met taketo. Leg van mij taki, en dan zijn ze de politieke partij die zij doen. Jullie gaan van tevoren aan Sranan zeggen wie DC gaat worden. En dat de partij komt, dat sabi, dat jere, mevrouw Yaribaka, of mevrouw Bang Bang, of mevrouw Klaroong, wordt DC van Paramaribo. Ja? Dus, let me bestel, kom bel aan de bestuur. Jij bent maar bel aan de bestuur, me mag. Kom. Heren van het bestuur, moet wat doen. Jij komt tegen. We zijn nu bezig een brief te sturen naar de president en naar de DNA dat een wet moest change. Een wet moest change. Wat minister zou drijven kondre, een wet moest change. Wist er aan hem dat er onderwijs moest gaan richten, dat keur goed 10 jaar lang kan je wat toestaan op change, door Asani, maar dat am de. Dat nou wist er aan. Mi op bepaal. Mi ne bepaal. Een natuur hij bepaal, dan wist er aan uno op bepaal. Komt dit duidelijk naar uno om wisseranang. Dat nou wisseranang. Want wisseranang, ano wisseranang voet wat trastranamang. Zijn dezelfde Surinamers die bij de NPS zitten, die bij de VAP zitten, ja? Ja toch? Die bij de NDP zitten, die zijn wisseranang. No een tramang. Sang, mogen chasma voor maan kom, voor trom wisseranang? Daarom met hij gono. E fu no bondru kona wang. Wa klari. E fu no pagaister ons refi. We kosu sere volk niet volk dati. Anolijk. Dus sabi. Tak Sranan. Wis me na voorzitter, ondervoorzitter. Ano unu op bepaal. Sranan op bepaal. Daarom is je pot. Kana meneer amas no volk. Upotu statutok ba fawet poti. Nos pamba kama muyoshi ala de sansa wo poti sawe do. En sawe tega regeren, en sawe aksa regeren no do. Jiu lek Sranan. Ano ginang kusing. Sab dat toe. Volgens Sranan isabi
mi a probleem na nga 80.000 pakket. En mi go via de pingo na de pakira sam abi. Da u check kwam de pakket. En u pluis dat pakket uit. De regering onder het dijksteel met een pakket, een zak rijst, 2 olie, suiker, knoflook, uien, aardappel, gele erwten, sardine. Een waarde van pakket naar 400 golu. Hoe Jeremy? Een waarde van pakket naar 400 golu. Want sma sa me kwa pakket di sabi IT item. Ja toch? Asma dat abi 20 item. Arkipong. Totaal 416 na elkaar doen. Suiker, bloem, rijst, gele erwten, olie, Colgate, aardappel, knoflook, uien, melkpoeder, olie sardine, blik tomaat, jam, doperten, pindakaas, tomatenpasta, tomaten sardine, thee, batse, nanga worst. 416 golo. Dus, minstens maar met een pakket dat hier. Maar oefenen pakket dat ook toe. Meneer Dijksteel, mino kari forma ete. Maar te, missen we briefie gwa klat. Oh, na PG, sorry. Dan moet het alle de stukken. En ik zelfs mino maar begrijp. Surdati, nanga de truck, nanga surdati, en doa distributie. Nanga de wagi, wa aantal wagi, voor bureau eenheid. Dat de man taki, daarom, die Sranan a 80.000 ning. A 80.000 ning. If you know what Jimeng, dat via PG mo actie. En je mag sabi. Me put alle wat aantal man. Voor 3 alle de 80.000 man. Want we lee. Jullie liegen corruptelingen. We lee. 80.000 pakket. Dan verter afvallen. Per 28 miljoen go. Want de vorige lesie, uno tegen me niks. En de president laat het gewoon gaan. Stek ten hati merajati. Banawa paisa. Ufuforo. Stek ten hati ufuforo. Ja, maar de pakira met heksa niet era. Woe! Nee, dit gaan we niet. No. Hij Dijksteel. You go verklaar die PG. Michitaki, na de papira disi? Nee. You ko tega volk. Kontega volk. En mo schrijven briefje ook te gaan naar VP. Want kan de Brunswijk kan die antwoord naar Sranan. Per de neem voor de 80.000 pakketten. Mek de man wat against dat nou een VP zou niet doen. Het lijkt precies alsof de VP de pakketten heeft gekocht. En de mensen ermee helpen.
So fufuru. So. Dus eigenlijk. Hier nou. Waarom ik niet taxaneren? Waarom ik niet taxani? Want in het denk dat ik niet op de soort dat boy. Want we lopen pressie. Samana VAP aanhanger. De mic is bewaking. Voor DNV. Waarom ik niet taxani? Want we principal maar op de mij roof alle day. De man doen een beroep tapu DNV. Maar bepaalde pressie op boembigi bewaking. Ishi mina wan tak alasani. Omdat hij te je gro in denki in sapsaya taki. Isabi, if na zo'n fura volk, moet tegi, aji no nos pambrada. Kom je tegi no? Ik hoop dat ik is van de vergadering voor wie Sranan. Ik krijg het gevoel. Of dat we aan een gevoel hebben. Bepalen zijn nego boom. Je ziet me dus zo stil. Want ik kies wel lo informatie nu. Die ik even moet natrekken. Meneer Dijksteel. Maar ik vind het jammer. Dat ik dadelijk benzine egwa 1850. Faya. Smano take op hem. Teke Eindelijk Augustus. Volgers. Augustus. Luku. Dat was a Jim Letty baka. Maar unom Jim Letty tap app. Mek wan minuut. Tak na kusi aleki sa taki. Unom pot mi tap app. Tegi wisra na tak maleti. Faya opo. Watra opo. Yang sanyo opo. Umak sabi. Is demi kiswa mail. Kom lees Juno. Mine cha bombel kom. Dus. Vracht van Bombel. $36.300 een container. Vracht van het 40 voeder poederzeep. $15.800. En ik heb gezegd. En dat briefje ik wel wiki is ook toe. Dat we importeurs. De mensen importeer. Hij pay. Invoerrecht, inkoop plus vraag plus kosten op de haven. De minister voor HI, ik moet het kort maken, want hij is goed. Hij wil een bepaald prijsje. Die weet niets. Maar goed, ik wil tegen noemen. Dat ik begin naartoe borsu. Sa eko wakako mit unu. De regering mag actie moro money. De nego man. Want de man go take the money. A her diaspora kapitaal ne kom. 3 ministers gwe na Holland. Isabi. Je kan ook diplomatieke post brengen. En diplomatieke post brengen naar Suriname. En niemand mag erin kijken, toch? Una sabasanat, no? Diplomatieke post. Ik ga naar een speciaal sani. Dat je show naar Holland. Of je show naar Amerika. Want zijn internationale regels. Niemand mag erin.
Dus ik weet het niet hoor. Na fake news met tegen waren. Maar het is niet gelukt. Het is niet gelukt met die diplomatieke post van die 3 heren. Denk ik. Fake news. Ai, Sranan. Moet tegen, no? Ai, Jezus. Volgers, ik wil iedereen bedanken. Dit is wat buitenland zijn Lukumi Solati. Ik zie dat ik heel veel volgers uit Nederland ook heb. En ik zag meneer uit Spanje. Uteke rustig. En utan volg, utan share mijn video. Yara. En alasa samitaki. Uskrisa metaki. If natuur ma krakti. Dat 16 juli. Ja toch? Dan moet ik over een jaar regering. Die moet ik bouwen sabaka. Santoki Brunswijk. Dat koluku. Smai schaken. Smai playkarta. En smokis boni. Of smokis kap. 16 juli. Middag baka. Koluku. Faukan charu srefi. O bagay srefi. En Samiwan Taigono. Utan volg. Utan lukus opsa. Maar not next morning na breaking news. Umak sapwansani. Niets meer is breaking news. Tek je op afara olego. Anders de man ook kisa IMF money era. Umak sap dati. Mensen, goedenavond. Many thanks voor het sharen. Many thanks voor iedereen die ook share. En ook toen de man zei Cosme era. En wie is Dede Jimmy? Mi sabi. Ja. Maar mi deed he. Mi deed he. 16 jaar. Een jaar. Santoki Brunswijk. Volg. 6:30 middag baga. 6:30. Mensen. U lopen schrijven. U arki de man zo voeren. Ja. Want het is hoge bloed. En non is op AZP een probleem. En moet tegen je. If dokter volg we. Dat was je story. En Ramadan. Waka zonder suere. Want die arrogant. Rommel jij. Breng me naar de PG. Je bent een rommel. Ja? Je bent een rommel, jongen. Ja? Dan weet je dat. Breng me. Mij moet je brengen. Abo? Ciao, ciao mensen. Ciao, ciao. Furu libisma. Vooral des massangers you leg de one. Die takis massanito. Die digis malibi. Die taki trauma. Die ba trauma sanja trauma ya. Maya de la video.
Voorzichtig.